Je wil even zien het verschil tussen een Ali-cola en Ali-Zander. Hij klopt. Jelle handen. Ja. En zwemmen maar. Vol. En zwemmen maar. Volgende weer, ja. Nee, dat is niet doen, hè. Ja, de vogel. Keurig hoor. Adem mijn benen weg en op je rug weer zo meteen. Kijk eens, wat gaat gewoon super. Keurig hoor. Duiken, hè, dames en heren. Ja. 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 Ga daar voor mij gaan staan. Ga niet gaan. Je gaat staan, jongen. Nog duiken, hè? Ja. Kijk eens even. Applaus, super hoor. En de laatste. Ja. En hoeveel tellen moeten we wachten op de rug? 5 tellen. Nou, eerst 2. Ja. En de volgende 2. Ja. Onder water hier zien. Wieberen, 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 wieberen. En natuurlijk een groot applaus voor deze kranjes. 1, 2, ja. Wieberen, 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 wieberen. Even zwemmen. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Applaus. We klimmen er niet uit, we blijven in het water. Hé, dat doen we nog even een keer, want dat ging zo goed met z'n allen tegelijk. 1,
2, 3, potlood. Super, en nu een applaus. Oké, gaan we de laatste 10 tellen met het publiek en de kinderen. En ze moeten het op de haven kunnen horen, zowat. Daar gaan we. 10, 8, 5, 4, 3, 2, 1. En een applaus voor deze jonge meisjes. Jullie mogen het uitnemen en daar tegen de muur gaan staan. Nee, goed heeft gedaan. Dan ga ik even vragen. En ik wil in ieder geval 3-0 hebben om ervoor te zorgen dat we het niveau gaan krijgen. Vragen is het krijgen. Je vraagt niet, wat vond je ervan? Dat is 1-0. Dat is weg. Wij zijn er niet. 2-0. De variëtte. Een dikke 10. 3-0. Kan het niet meer mis, maar ik ga even Erika. Keurig. 4-0 en het publiek. 5-0. Geslaagd allemaal het B-diploma gehaald. Mag ik nogmaals een applaus? Moet je even een beetje door, dan hoor ik eens de jonge nemen. Moet je die knopen wel laten zien? Ik laat hem zien. Met het uit en dan mag je je kleren even bij iemand uitdoen. Maar dat is een makkie, hè? Oké, eerst kom maar. En wissel. Wissel. Willemijn. Koffie!